Ik liep hier vanmorgen met Roxy een rondje en toen kwam opeens hier om de hoek kwam een grote wolf aanzetten. En op dat moment keek de wolf mij aan en toen dacht ik, dit is een wolf, een echte wilde wolf. Ja, je ziet het goed. In deze stad rent een wolf rond. En daar werd hij blijkbaar best moe van, want even later viel hij in slaap in een achtertuin. De bewoners wisten niet wat ze zagen en belden de politie. Die zorgde ervoor dat de wolf werd verdoofd en naar een dierenarts kon worden gebracht. Als hij is bijgekomen van zijn avontuur, wordt hij weer vrijgelaten in de natuur. Een wolf die langs rent en daarna in een tuin in slaap valt. Net als je denkt dat het niet gekker kan, hadden we al verteld hoe deze vrouw heet? Ja, daar komt ie. Mijn naam is Sylvia de Wolf, de Wolf. Dus de politieagenten schoot in de lach en toen vroeg ze nog wel van, het is geen familie van u. Nee, ze, nee, dat is het niet. Ja, drie wolven. Als het 1 april was geweest, had niemand me geloofd.